Goed, we gaan even de Cowell VarioMaster V140 uitproberen. Eerst even kijken wat dat is. Ik heb al het silage toegevoegd. De bilwrap is al klaar. De round bil net is klaar. Dan gaan we de bunker even openen. Oké, dan gaan we hem even uitvouwen. Ik ga ervan uit dat in die bunker gras komt. Dus ik heb hier onttrekkende gras staan. En de bedoeling is dat we dus silagebalen gaan maken. Oké, we kunnen hem overloaden. Iets verder naar achteren. Oké, niet naar voren. Ik kan die uit. Goed, dan kunnen we hem gaan naar starten. Dan ben ik benieuwd wat er gaat gebeuren. Turn bail on, doen we. De size of de grootte van de baal is 125 centimeter. Nou, dat gaan we eens even doen. En dat is dus één veel. Die dus dan op de duur silage zal gaan worden. Als alles goed is. Ben ik benieuwd hoeveel belen we eruit kunnen krijgen.
Nou, er gaan nog wel wat aardig wat belen eruit zo op deze manier. En hij is nou leeg. Hij is nou leeg. Oké. Okay. Dus we halen er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 belen eruit. 9 balen gaan daaruit. Oh, hij is ook al leeg. Oh, ik dacht dat hij nog vol zat namelijk. Oké, nou. Dan was dit het. Dit zijn de balen. Drie. 3500 liter. 620 kilogram. Nou, als ik dus nu refill belen doe, dat wil zeggen dus dat die silage waarschijnlijk nou bijgevuld wordt. Doe dat nog een keer. Deze die kun je dus kopen in de winkel, in de shop. Die heb je nodig om silage te maken. Het is wel een investering die je doet. Ja, dan heb je ook wat. Nou, ik wil er even dus nog 100%. Maar die moet dichterbij. Ja, mooi. Goed, nou dan kunnen we alles weer uitzetten en inpakken. En dan is die klaar. En dan kan die in principe verzet worden. Nou. Ja, dit is nog geen silage. Als het goed is, dan kan ik deze balen nog niet kwijt bij mijn... Hier bij mijn silage. Als het goed is. Want het is nog geen silage. Dus die laten we hier mooi even
Even staan. Ja, ik zou zeggen bedankt voor het kijken en laat weten wat je ervan vond. Oké, hoi hoi.